een workshop van Syrisch-Koerdische gerechten. Rushan heeft samen met Ria van de Velde, die in Herent woont, een kookboek gemaakt. Dat is het eerste kookboek in het Nederlands van Syrisch-Koerdische gerechten. Zij heeft al die recepten verzameld in de streek van waar ze afkomstig is, Afrin, dat is in het noordwesten van Syrië. En Ria van de Velde heeft de foto's genomen, de recepten uitgeschreven en dan samen hebben ze dit boekje gemaakt. En dus om de gerechten te leren kennen in de praktijk, in feite, was er het voorzien om vanavond een workshop te hebben, maar er was maar één persoon geïnteresseerd om te leren koken. Maar dus het is dan opengesteld om hier te komen eten, om te komen proeven van het eten. En daar waren twee gerechten, of er zijn twee gerechten voorzien, vegetarisch en vlees met kip. En jullie kunnen eten de vegetarisch. Help mij, hè, Roshan? Ja. Dit is groente. Ja. Welke groente? Aubergine, courgette, paprika, ayaan. Ja. En daarbij bulgur. Bulgur. Bulgur, kleine korreltjes, dat kennen jullie. Ja. En dan en Kikkererwten. kikkererwten en sla. Ja. Hè? Ja. En voor degenen die kip gekozen hebben, zij kiezen kip, bulgur, En saus ook. groentesaus Saus. en ook Sla. sla. En gevulde, Gevulde bladeren, druivenbladeren. Ja, dat heet sarma. Sarma, dat doet mij denken aan de goedkope winkels van vroeger, de sarma. Maar dat is dus niet het geval hier. Het is lekker eten. Rijst gewikkeld in druivenbladeren. Hè? Ja, Zo is het, hè? met de kruiden. Met kruiden, ja, goed. De mensen die achteraf zeggen, oh het was zo lekker, ik wil dat zelf ook eens proberen, die kunnen ook het boek kopen. Dat kost 18 euro. En voor te betalen vanavond is het, hoeveel? Je moet er 15. 15. En waar moet men betalen? Cash of Ja, waar is de kassa? Die niet betaalt kan via bij mij, ik heb het die een app, kan direct scannen, kan betalen ook. En wie cash wil betalen? Mag ook. Bij hem. Dat is ook bij u? Jij zet Maar de drank is van hier. Hè. De drank is van hier. Drank. ah ja, de drank is van hier en hoe moet die betaald worden, lieve? cash of bank hier, bankcontact die meneer heeft. Ah ja, en de prijzen staan daarop. Ja. Is het een beetje duidelijk? Ja. Smakelijk eten zou ik zeggen. Akram Hamo is de echtgenoot van Roshan. En Akram is leider van een muziekgroep, Nodjin, Nieuw Leven betekent dat. En hij is ook voorzitter van de Belgisch-Koerdische vereniging Hevi. En Hevi betekent verlangen, heimwee naar zijn land waaruit hij gevlucht is. Hij is al 25 jaar, of langer, 28 jaar in België. Zijn vrouw is een beetje 27. later gekomen, 27 jaar geleden. En zij wonen nu in Berthem. Maar Akram werkt ook in de gemeente Herent op de technische dienst. Hij is elektricien. Maar dus ook muzikant en grote activist voor de Koerdische zaak. Maar vanavond is het lekker eten, hè? Smakelijk. Dank u, Marcel.